Een heel goede avond. Het was weer een hevige zaterdag in Ter Kamerenbos met illegale feestvierders en politiemensen die gretig pepperspray gebruikten. Lucas van der Taal is kwaad op de feestvierders, maar ook op de politie. Breek die koterij onverwijld af, vraagt een petitie in Antwerpen. En dan gaat het over de aanbouw van Het Steen. Wat vindt gewezen bouwmeester en zelfarchitect Leo van Broek van de renovatie? En Noord-Ierland bestaat vandaag nog maar 100 jaar. En Ierland ook. En daar woont en werkt Peter van der Meers. Ja, Peter, eerst en vooral, jij woont in Dublin. Ja. Ja, hoe is het met corona daar? Goed, in de zin dat we ook naar het einde van de tunnel gaan. Maar we hebben een van de strengste lockdowns ter wereld. Strenger dan bij ons? Wel strenger. Ik mocht bijvoorbeeld gedurende 9 maanden niet verder dan 5 kilometer van mijn huis. Dus de Ieren mochten niet verder dan 5 kilometer. Ja. Dus dat was toch wel pittig. Cafés en ook voor de Ieren hun befaamde pubs zijn al meer dan een jaar dicht. We hebben geen avondklok. Iedereen daar ook snakt naar... enige verlichting. Nou, die terrassen, dat ze weer kunnen zingen daar. Ja. Maar straks gaan we het over het jarige Noord-Ierland hebben. Iedereen welkom, hier aan tafel. Hallo. En ook u thuis, bij de afspraak. Lucas van der Taal, opiniemaker, Brusselaar ook. We gaan het over Laboum hebben. La Boom is eigenlijk een film. Ja, dat weten weinig mensen in Vlaanderen, denk ik. En dat is ook een deel toch van het interpretatieproces dat je zou moeten hebben. La Boom is dus een heel succesvolle film uit de jaren 70. Een van de meest succesvolle films ooit in Frankrijk. Het is een vreselijke film. Het is echt een... Ja, het is een komedie, een Franse komedie die je niet wil zien. Maar het gaat over een feestje ook. Het gaat over feestjes, ja. Maar dus wat men nog te weinig weet, is dat als je zegt La Boom, dat iedereen een beetje begint te grinniken. Omdat men wel weet dat La Boom dat een slechte film is. Maar iedereen heeft die wel gezien. En dan La Boom 2... is niet het ook tweede feest, maar is ook een film. Mm-hmm. La Boom 2 is ook helaas La Boom 3, denk ik. Ik weet niet ook. Ik denk dat er maar 3 zijn. Maar 3 zijn. Ja, dus hier, La Boom, is het eerste feestje. Is nog begonnen als een aprilgrap. Als een aprilgrap, ja. Ja, maar daar waren toch zo'n 5000 mensen. Was net voor de paasvakantie. Vorige zaterdag was het dan de tweede editie. Daar zien we de feestbeelden van vorige zaterdag. Met zo'n 2000 illegale feestvierders. Het was wat kouder en opnieuw. De waterkanonnen en de paarden en de politie. Ik had het gevoel dat er, als je dan in die filmbeeldspraak verder gaat, dat een confrontatie gaat tussen La Boom en tussen Robocop. Mm. En ik denk dat dat echt dramatisch geweest is. Ik denk dat men aan Brusselse kant van de overheid toch wel een schrijnend gebrek heeft gehad van fantasie. Van hoe pakken we dat nu goed aan? Als je echt weet hoe betogingen in Brussel momenteel de laatste jaren gebeuren, dan heb je heel veel betogingen die vertrekken omwille van een goede reden. Ja. Maar die ontsporen bijna allemaal, omdat die altijd worden gekaapt door casseurs, door mensen met slechte bedoelingen. Dat is trouwens ook zo in Luik geweest. De laatste rellen in Luik zijn ook gekaapt door betogers. Ik heb hier gehoord dat de eerste onlusten in het park... het werk waren van hooligans. En van waar kwamen die? Van Eupen, uit Duitsstalig België. Dus dan zit je toch wel met een heel moeilijke situatie. Maar ik veronderstel dat jij er niet geweest bent vorige zaterdag. Je bent daar ver van weg. Nee, ken je mensen die daar naartoe gaan? Nee, ik ken echt niemand die daar naartoe gaat. Ik vind het natuurlijk een heel slecht idee om dat te doen. Maar wat ik mij afvraag, had de overheid daar nu niet beter op kunnen reageren? Want je weet, als je daar naartoe gaat met Robocops... Ik vond vooral die eerste beelden die ik gezien heb... waarbij de agenten in gevestkleden... die alle wegen van het Kamerenbos als een soort negatieve erehaag hadden omgevormd. En dan zie je die mensen daar instappen. Ja, dat is eigenlijk... geef je een gedroomde reden aan mensen die naar Brussel komen... Pour casser du flic, dus om op flikken te slaan. Maar ben je nu kwaader op de politie dan op de feestvierders? Op beide. Allebei. Ik vind voor de gekende reden het onverantwoord om nu in grote massa te gaan feestvieren. Dat is evident. Maar typisch
Brussels vind ik dat de overheid niet heeft nagedacht of daar geen betere manier was om dat op te vangen. Mm-hmm. Om toch ook een beetje begrip te hebben voor als je die beweging hebt, die Laboom-beweging, die begint als een grap en die dan echt een uiting is van ja, toch een jeugd die even wil uitademen. Ja. Hier heeft men in Brussel heeft men er zelfs nog niet aan gedacht om te doen wat men in Gent heeft gedaan met die krijtcirkels bijvoorbeeld. Ja, maar... Ik weet niet of je in het Terkamere Bos... Ja, maar het deed mij wel denken, gisteren ook. Gisteren of eergisteren is Ajax kampioen geworden in Nederland. En er zijn 12.000 Ajaxiden naar het stadion getrokken, naar Arena, om te vieren. Het is daar even verboden als... De spelers zijn ook even op het balkon gekomen. Ze hebben daar met 12.000 op een onverantwoorde manier staan hossen. Maar de politie heeft niet ingegrepen. En waarom niet? Om de reden die jij zegt, Lucas. Nee. Omdat men achteraf zegt... Kijk, hadden we dit gedaan, dan was er een veldslag geweest. Ja. Dus ja, we hadden dit was niet verstandig van die 12.000 om dat te doen. Maar ingrepen zou geleid hebben tot een veldslag. En ik denk in die zin dat in dit geval men in Amsterdam wat verstandiger geweest is dan in Brussel. Ik denk dat men in Brussel... Ja. Ik vind het heel vreemd, omdat ik heb onlangs het genoegen gehad om zowel de burgemeester van Brussel als het hoofd van de politie van Brussel te mogen interviewen. Ja. En dat zijn allebei zeer bekwame en zeer intelligente mensen. Maar hier hebben ze een ongelofelijke fout gemaakt door in feite op een plateau de provocatie aan te bieden waar die casseurs van stonden. Weet je, Terkamerenbos is niet af te sluiten, zegt de burgemeester. Terkamerenbos wordt regelmatig afgesloten. Als het waait. Alle Brusselaars weten dat bij de minste windje kan je het bos niet meer in. Aha. Je had ook... Ja, maar dan had je de problemen gekregen in de straten rondom Terkamerenbos. Niet noodzakelijk. Je had ook kunnen een filterblokkade. Je had ook mensen kunnen dwingen van in groepen van 5 op te stappen. Maar als ik die waterkanonnen zag rijden over het grasveld in Terkameren, dan denk ik, ja, dit is erover. Ja. En vooral wat mij... Waar toch moet een verklaring op komen, is als je die beelden ziet, hoe sommige mensen zijn aangepakt. Zoals die vrouw... Mag ik ze tonen, inderdaad? Ja, toon ze alsjeblieft. De discussie lijkt zich een beetje te verschuiven van de illegale feestvierders naar het optreden van de politie. Hier zien we een man die tegen de muur wordt geduwd. De honden zijn er ook bij. En op het moment dat hij op de grond ligt, krijgt hij ook nog een trap van een agent. Dan is er een ander incident met een vrouw die belaagd wordt door de... omsingeld wordt door de politie. Ook op de grond terechtkomt. En er staan verschillende politiemensen rond. En dan beelden van sociale media. Dit is het ergste, vind ik. Dit is echt het ergste. Kijk naar die flik. Ja. Dat is iemand die voor mij, als die geen sanctie krijgt morgen... Dat is pepperspray. Maar dat is verschrikkelijk. Waarom doet die man dat? Ja. En je gaat natuurlijk nu weer het argument horen wat de politie altijd en vaak terecht zegt. Hè. Je ziet maar een stuk van het verhaal. Je hoort niet wat die madame zegt. Hè. Ja, maar als die vrouw zelf zegt dingen die wij hier in de studio niet gaan herhalen, je moet als flik opgeleid zijn om daartegen te kunnen. En ik heb het gevoel dat dat niet altijd het geval is. Dat men al blij is dat iemand wil flik worden. Ja. En nochtans, Govaerts, het hoofd van de politie, die is heel ambitieus op dat vlak en die wil een betere opleiding. Kijk, dit is een pleidooi om het nog beter te maken. Ja. Want een politieagent die pepperspray zo in iemand zijn gezicht... Ja, ik weet niet wat onze minister van Binnenlandse Zaken... Ik vind dat nogal minder erg dan daar gaan staan samenhossen en de pandemie een beetje langer laten duren en de curves trager laten dalen. Minder erg. Wat de politie doet, vind ik minder erg. Je kan toch zeggen dat dat even erg is? Nee, ik vind dat de betogers begonnen zijn. Door daar te gaan staan. Nou, ik vind wat die politie daar doet... En je hebt gelijk, we zien maar een stukje. Maar eigenlijk is het... Als je die 3-4 fragmenten ziet die inderdaad op social media vandaag en gisteren te zien waren... Dat echt een schande is. En ik snap zelfs niet goed dat de minister van Binnenlandse Zaken... We zijn nu 24 uur, langer dan 24 uur nadat dit gebeurd is. Nog altijd zegt, ja, we gaan bestuderen. En we moeten het onderzoeken, inderdaad. Maar ik wil de verantwoordelijke van de Liberale Politievakbond even laten horen hoe hij reageert op de incidenten. De arrestaties zijn gebeurd op basis van een aantal misdrijven die zijn gepleegd. De arrestaties zijn ook gebeurd op basis van bevelen dat men krijgt van de bestuurlijke overheid. Mensen die zich aan de coronamaatregelen houden en niet de confrontatie gaan opzoeken met de politie, komen dergelijke zaken niet tegen.
Als je daar niet naartoe gaat, dan kom je dat niet tegen. Dat is eigenlijk wat u zegt. We zitten toch wel op een gevaarlijk terrein. Hè. Je komt eigenlijk, je moet toch weten dat die pandemiemaatregelen, dat die niet besproken zijn in het parlement, dat die niet gedebatteerd zijn in het parlement, dat die niet gestemd zijn in het parlement. Er is nog altijd geen pandemiewet. Dus je hebt regels die opgelegd worden door een overheid. Daar bestaat een woord voor. Hè. Mm-hmm. Dat is een totalitair regime dat niet gedekt is op een democratische manier. Ja. Ik begrijp niet dat men dat debat niet gehad heeft en dat de regeringspartijen dat niet gevraagd hebben. Omdat wetenschappelijke data kan je moeilijk meningen over hebben. Ik kan wel meningen hebben over een beleid, hè. Maar je gaat als Californië in brand staat niet met een vaatje olie in het bos wandelen. Ja, dus ik denk dat er grenzen zijn. U zegt ook eigenlijk, als een politieman pepperspray in het gezicht van een vrouw die ik weet niet wat roept naar die politieman spuit, dan is dat oké. Ik weet dat niet. Maar ik durf dat zo niet veroordelen als ik zie wat daar grosso modo aan gevaarlijk inciviek gedrag gebeurt. Ik bedoel, er zijn landen waar de jongeren niet eens cafés hebben, waar ze van een dorp in de jungle 5 kilometer ver water moeten gaan halen. En in India zijn er jongeren die hun dode ouders met een rikscha zelf uit de kliniek moeten gaan halen. Er is wel wat anders aan de orde vandaag. Dan zeggen we zijn ons terrasjes kwijt en we willen ze terug. Wie niet horen, ik vind dat wat verwend. Ik vind dat wat verwend. Ja, maar ik vind dat zeer gevaarlijke redeneringen. Ja, dat is zoals mijn grootouders die zeggen, de jeugd van vandaag heeft nog een goede oorlog nodig. Jullie weten niet wat we afgezien hebben daar en daar. Je moet daarmee oppassen. Je moet intelligenter zijn. En ik denk dat de intelligentie niet aan de macht was. Dat het enige antwoord op Laboen was Robocop. En men had daar toch een beetje iets anders kunnen doen. Ik heb heel veel jongere mensen op Facebook zien reageren tegen die betoging. Die zeggen, wij snappen niet dat onze generatiegenoten dit doen. Ja. Ik wil bij de jeugd is niet stout of dom. Hè. Nee, maar de meerderheid is verstandig. Je kan toch de twee veroordelen. Ja. Ik ben absoluut geen voorstander van Laboen. Maar ik vind dat je moet oppassen met wat politie daar doet. Dat is wat in Amerika is Black Lives Matter zo begonnen. Hè. De Brusselse politie staat onder druk, wordt heel zwaar gecritiqueerd. En dan heb je die beelden. Mm-hmm. Die zijn rampzalig voor elke ordehandhaving in Brussel, omdat de politie weer verdacht wordt. En dus de politie moet die mensen sanctioneren die zaken gedaan hebben. Ja. Als je met 12 man, zoals hier te zien is, rond een persoon staat die op de grond ligt, dat is niet precies, correct. Als je nog natrapt naar die man die al op de grond ligt. En die wordt gebeten door een hond, zeg alstublieft. Ja. Is het probleem groter in Brussel dan in andere steden? Ik denk het wel, omdat Brussel een groter stad is. En de politie staat onder hoogspanning. De politie moet per dag, ik weet niet hoeveel keer, Govaerts heeft me verteld, hoeveel keer zij moeten tussenkomen. En als je er is een reeks op televisie geweest bij een bevriend station. Flik Brussel, een hele goede reeks. Een heel goede reeks. Ja. Als je daarnaar kijkt, dan begrijp je heel goed onder welke druk dat staat. Ja. Maar dat belet niet. Kijk, je hebt die paarden gezien, hè? De paarden van de politie, die zijn heel goed getraind. En die dieren die bewegen niet, ook al ontploffen er bommetjes naast hun. En je ziet die flik met die pepperspray, die ontploft. En eigenlijk, hoe begrijpelijk waarschijnlijk zijn reactie ook is, je moet zeggen, dat kan niet. Ja. Dat kan niet. Nee, wat moet er aan gedaan worden? Is het een probleem van enkelingen of is er meer aan de hand in de Brusselse politie? Maar, want u zegt zelf van, de korpschef is echt overtuigd, wil het op een andere manier aanpakken. Niemand bepleit van bij de overheid het gebruik van geweld. Hè? Ja. Maar ik denk echt dat er in het korps slechte invloeden zijn en dat je dus weer altijd die reactie krijgt. Hè, van je moet de hele scène zien, je moet weten wat er gebeurt, je moet weten onder welke druk we staan. Je moet ook weten, denk ik, wat het betekent om flik te zijn. Mm-hmm. Dat betekent dat als je ergens komt, moet je gedrag perfect zijn. En dat is heel moeilijk. Maar er liggen er ook in de kliniek, hè? Maar het moet wel perfect zijn. De flikken mogen macht gebruiken. Dat hebben we met z'n allen beslist. En dan moet die macht georganiseerd zijn. En dan moet die macht beperkt zijn. En dan moet die macht evenredig zijn. En als je die beelden ziet, is dat niet het geval. En in die zin maak ik mij daar toch wel grote zorgen over. Je hebt dat in Amerika ook gehad, hè? Maar het is het geweld tegen de zwarten. Ja. Ook daar zijn er momenten. Er is nu iemand neergeschoten, maar die zwarte persoon stond op het punt om een andere zwarte persoon neer te steken met een mes. Je moet de hele context kennen. Maar als je daarin te toegeeflijk wordt en als je zegt, de flikken staan altijd onder, de flikken hebben het moeilijk, je moet daar heel duidelijk in. Dus hier moet gevolg aan gegeven worden. En ik zit erop te wachten. Onderzocht, maar ook gevolg. Er is een aanvraag voor, of nee, er is een mededeling, Laboen 3. Komt eraan. Op 29 mei.
Ja. Minister Verlinde wil er een testevenement van maken. Is wel, dat een goed idee? Daar hadden we het er straks over, ook in de voorbereidende gesprekken. Ja. Van, moet er niet wat meer creativiteit komen om een uitlaatklep te maken binnen de regels? Is dat een goed signaal om daar een testevenement van te maken? Ik denk dat wel, ja. Ik denk dat je daar moet tonen. Anders zeg je eigenlijk, hebben de casseurs gewonnen. Hè. Ja. Want de grote groep van de feestvierders zijn echt mensen van goede wil, die dingen doen die wij niet, waarvan wij denken dat ze ze niet moeten doen. Maar je moet vooral die casseurs wegkrijgen. Ja. En die casseurs die komen af op die robocops en die maar premier De Croo zegt, met organisatoren van Laboom onderhandelen we niet. Ook niet over een testevenement. Ja, dat is zoals zeggen, met terroristen onderhandelen we niet totdat je in een uitzichtloze oorlog komt. Als je nu met Laboom 3 staat en je gaat weer hetzelfde doen, dan ga je weer hetzelfde resultaat krijgen. Waarom is het toch zo moeilijk om creatief na te denken? Mm-hmm. Ik denk aan van die grote gescheiden gebieden hier. Ja, of die cirkels in Gent, dat soort zaken. En ook met die jongeren gaan praten en veel meer informatie geven. Want zij zijn toch nog altijd ook gewoon meer covid-slachtoffers aan het maken door dat groepsgedrag. En dat is erger dan een bekje pepperspray. Ja, mensen die doodgaan. Dus er is een zware prijs die aan die groepsevenementen vasthangt. Zien hoe het verder. Maar dus Laboom 3 en dan waren de films op. Ja? Ik hoop het, ja. Maar er is ook Robocop 2. Ja. Oké, we zien hoe het verder gaat. Ja, van de stad naar de stad. Antwerpen dus, waar de gemoederen hoog oplaaien over een verbouwing. In Antwerpen wordt een nieuw onthaalgebouw opgetrokken om toeristen te ontvangen aan het Steen. Dat is met zijn 800 jaar het oudste gebouw van de stad. Ooit een poortgebouw van de Antwerpse Burcht. Maar de aanbouw van het Steen kan niet op veel bijval rekenen. Ja, het past niet bij wat er al staat. Het is iets te modern. En ik vind de kleur een beetje grauw. Dat is wel jammer, aangezien we Antwerpen toch wel een mooie stad vinden met mooie oude cultuurgebouwen. En dan plaatsen er zoiets lelijk naast. Het is natuurlijk het afwachten naar het eindresultaat van het gebouw. Want antiek met modern is wel een moeilijke keuze natuurlijk. Ja, ongewoon milde reacties waren dat voor Antwerpenaren, maar schrijver Jeroen Olieslagers was duidelijker. Hij schreef op Facebook, is er één enkele mens die zegt, ah wel ja, ik vind dat schoon. Bestaat zo iemand echt? Dat geloof ik niet. Dat is onmogelijk, tenzij een vooraap die graag contrair doet. Leo van Broek, net Vlaams bouwmeester af, zelf architect, vindt u het schoon? Ik vind het zeker niet lelijk. Ik vind het een goed ontwerp. U bent de vooraap die contraire doet. Nee. Eigenlijk, het is een beetje zoals die mensen die in het park gaan staan klagen. Er wordt veel te veel negativiteit gespuit over dingen die men amper bekeken heeft op basis van één werffoto. Maar u vindt het schoon. U vindt het geslaagd. Ik ben eigenlijk nog nooit met mooi bezig geweest op het vlak van architectuur. De eerste bouwmeester heeft gezegd, een bouwmeesterbeleid is erop gericht om dingen goed te maken. Ja? Architectuur moet maatschappelijk meerwaarde creëren. En over schoon heb je altijd ruzie, want iedereen heeft een andere smaak. Ik wil eerst dus eens wat hier. Wat je ook tekent, er zullen altijd mensen zijn en dat moet ook kunnen en dat is ook goed. Ja. Als je iets gemaakt hebt dat iedereen goed vindt, is het vermoedelijk waardeloos. Oké, daar gaan we straks op door. Maar vinden jullie het geslaagd? Ik heb enkel die reportage gezien en dus een paar beelden gezien. Ik vind wel het principe van dat oude te verbinden met iets heel nieuw. Vind ik een heel goed en gezond principe. Ik heb lang in Brugge gewoond waar men te lang een soort Brugge van de 15e eeuw wilde hercreëren. En ik ben blij dat men tenminste zo'n dingen probeert. Of het dan mooi of te grauw is, zoals die mevrouw zegt, of niet. Daar durf ik me niet over uitspreken. Ja. Over welk gebouw gaat het eindelijk? Het linkse over het of het rechtse gebouw? Verbouwing. De twee. De verbouwing bij het Steen. Ik vind het linkse gebouw bepaald niet mooi. Ik vind het Steen. Het linkse gebouw van het oude gebouw. Er zijn er drie eigenlijk. Hè? Het echte Steen, ik vind dat een soort kitscherige would-be kasteel. Ik heb dat nooit mooi gevonden. Als ik dat zie staan, is dat zo een... Het is de fake, het is bokrijkachtig. Lucas heeft hele goede ogen. Hè? Je hebt de oude stukken, helemaal links. En dan heb je een neogotische uitbreiding in het midden, die echt niet mooi is. Het is een verbouwing van een verbouwing. Maar alles is in grijze steen, ook het nieuwe. Dit is van de inzendingen de meest
niet contrasteren. Van de inzendingen, zegt u, u had ook ingezonden. Hè? Ja, dat was helemaal niet zo braaf. Men vroeg mij voorbeelden vandaag. Ja, het kunsthuis in Graz is in blauw lichtgevend glas. Dat is een soort zeepbel en ameuben met van die dikke lichtgevende haren op zijn rug. Maar dus voor wie het dus helemaal links is inderdaad het oude steen. Dan heb je... Het nieuwe steen. En daarnaast heb je wat er nu bij komt. Maar alles is in diezelfde kasteelkleur. In dat grijs, in dat mineralen. Dus dit is het minst contrasterende van alle inzendingen. Dat heeft ook de Antwerpse stadsbouwmeester gezegd. Wat ging u ernaast gezet hebben? Goh, daar zaten ook metalen bekledingen in en dat soort zaken. Maar wij hadden duidelijk niet de beste inzending. Ik vind dit echt wel veruit de beste van de vijf. Ja. Het is ook heel moeilijk. Want ik denk dat veel mensen niet weten... Het gaat niet over mooi of... Nee, ik denk dat mensen niet beseffen hoe dat zo'n proces loopt. Men begint 2 jaar voor de wedstrijd. Met de vraag, wat gaan we daar bouwen? Moeten we dat daar wel bouwen? Wat komt daar? En mensen zeggen, daar moet geen cruise terminal komen, maar ja, er komen maar een paar boten per jaar, dus dat moet ook iets anders zijn. Een onthaalcentrum, ticketing, er zat ook een jeugdwerking in, toeristeninformatie, al dat soort zaken. Dus men gaat dat programmeren. Want ook de toegankelijkheid, het was misverbouwd. Het zat helemaal in een kluwen, ruimtelijk gezien. Dan komen er boeken met historische studies, dus men gaat de hele geschiedenis, bouwkundig en archeologisch laten onderzoeken. Je krijgt vragen van het personeel dat daar werkt, van de stadsdiensten, van het museum, van de supposten, van alles en nog wat. Je maakt 120 pagina's. Dan moet je allemaal verwerken dan tot een ontwerp. Maar u zegt van... Het erfgoed zit daarbij, de stad zit daarbij. Ja. Daar wordt 2 jaar aan gewerkt. Maar kan dat iets gaat... niet mooi en functioneel zijn? Kan iets niet mooi en goed zijn? Er zijn veel mensen die dat mooi vinden. Dus wat is mooi? Maar het contrast kan interessant zijn. Hè? Wat ik het ergste vind... Hier is het contrast eigenlijk. Sommige mensen op Facebook hebben gezegd, ik had liever iets gehad dan niet probeert van erbij te passen in hetzelfde grijs. Maar dat is meer afwijkend. Dus, dat zijn meningen. Maar is er dan niet de communicatiefout gemaakt? Dat men blijkbaar... wordt men nu wakker in Antwerpen en men ziet dat daar staan. En ik begreep uit de reportage van de VRT dat de huidige bouwmeester zegt, ja, we hadden de mensen, want u beschrijft nu dat proces, we hadden misschien de Antwerpenaren beter moeten meenemen in heel dat proces. Meer moeten betrekken, Lucas? Dat moet je vooral niet doen, denk ik, omdat je dan effectief de coloribus en de gustibus... Maar bijvoorbeeld in Brussel heb je hier vlakbij de Grote Markt heb je afgrijzelijke imitatie gotische gebouwen. Ja. Die dus heel fake zijn en die eigenlijk alleen maar zou kunnen afbreken. Ik denk dat men hier juist niet ver genoeg gegaan is. Naast dat lelijke steen had men moeten iets veel gedurfder doen. Je bent hetzelfde aan het doen. Nee? Vindt dat je die maar het Louvre, de piramide van het Louvre. Maar ook daarover verschillende meningen. Maar ik denk dat we eerst die projectdefinitie moeten lezen. Die inzending van die architecten moeten lezen. Die is geen 100, maar die is maar 20 bladzijden. De motivatiebeslissing van de jury moeten lezen. Meneer Van Broek, dat kan een burger toch niet doen? Wat staat op de website van de bouw? Ja. Maar een burger wil verrast worden en wil aangenaam verrast worden als de stellingen worden weggehaald. En ja, maar de burger heeft het concertgebouw in Brugge, de verdoemenis, ingekafferd de eerste maanden. De stadshal in Gent. De boekentoren in Gent, als dat via een volksjury zou geëvalueerd zijn, dat is veel te hoog. Ja, maar het gaat niet over een volksjury, het gaat over de mensen meenemen in het proces. Daar ben ik het mee eens. Maar er is dus een verschil tussen... Ja. Lucas heeft gelijk als hij zegt, breng die niet op het laatste mee aan tafel, want dan krijg je inderdaad een volkstribunaal. Ik denk dat er 2 zaken zijn die je moet doen. Dat is veel vroeger bij de opmaak van die projectdefinitie, waar men 2 jaar werkt, de burger ook zeggen, van vind je goed en slecht, wat heb je nodig daar, enzovoort. Maar... cruises, ja, de eerste elektrische cruiseschepen rollen volgende maand van de werf. Dus misschien kan dat opnieuw wel in de toekomst. Ik weet dat allemaal niet. Dat zijn ingewikkelde problematieken. Breng die burgers in kennis. Maar u zegt in het begin inderdaad. Ja. Breng de burger op de hoogte, maar eens en informeer ze na de beslissing ook over wie er allemaal meegedaan heeft, waarom en wat er gaat gebouwd. Dan moet de burger zich niet meer moeien. In de jury, dat is eigenlijk die architecten, verdorie, dat zijn van de beste in de wereld. Die jury, daar komen... museumspecialisten, erfgoed zit daarmee aan tafel, toerisme zit daarmee aan tafel, mensen van de... Want hier moest ook nog met de waterkering, de stormvloedkering van de Schelde, die moest verzet worden. Dus daar zitten ingenieurs, dat is chirurgie. Die hebben er verstand van, de burger niet. De burger kan ook niet in de jury van de Elisabeth-wedstrijd zitten. Dat is net hetzelfde. Daar heb je echt wel...
op een niveau... Ik kan daar ook niet in zitten in de Elisabeth-wedstrijd. Ja. Ik ben nogthans een melomaan, maar ik kan niet genoeg van VO spelen om op dat niveau het verschil te doen. Ik kan wel iets mooi vinden wat gespeeld wordt in de Koningin. Ja, maar er zijn massa's goede gebouwen die door de mensen lelijk gevonden worden. Ja. De hele Parijse intelligentia heeft toen de werf van de Eiffeltoren begon... De Maupassant en Zola voorop een affiche gemaakt. We gaan onze hoofdstad toch niet laten verminken door een stalen hijskraan. Ja. Dus dat is altijd dezelfde reflex. Ik woon in een toren in Brussel die in de jaren 30 gebouwd is. Ja. 5 jaar tegengehouden door monumentenzorg. Ja. En in de jaren 90 geclasseerd door monumentenzorg als monument. Heeft de burger dan nooit gelijk? Heeft hij niet soms eens gelijk gehad? Maar er zijn massa's burgers die dit mooi vinden. Ja. En vaak zijn het dan de 20 brulapen die in hun pen kruipen op de sociale media... Er is een, die veel aandacht krijgen en dat er eigenlijk massa's mensen zeggen van ik ga wachten tot dat wat verder is, zodat ik het goed kan zien. Er is een petitie gestart en die zit toch al aan 17.400 handtekeningen. Maar net zoals in een interkamerbos krijg je heel makkelijk meelopers op basis van buikgevoel. Het zijn allemaal meelopers die petitie tekenen. Vaak? Ja. Nu, het verrast me wel dat u zegt, als ik bij u een huis zou willen laten bouwen, dan zegt u mij van het moet niet mooi zijn. Het moet alleen ik ga vooral moeten weten wie u bent en hoe u wil wonen. En ik zou het toch ook graag mooi willen. Maar dat is voor iedereen anders. Zeer persoonlijk, hè? Ik begrijp wel wat hij zegt. Tuurlijk. En ik heb het toch liever bij het verrassende. Ja. Want kijk, de modale burger, de modale Antwerpenaar zeker, die gaan natuurlijk zeggen, het steen, dat is toch zo mooi. Terwijl eigenlijk is dat steen, dat is gewoon pure kitsch. Mm-hmm. Ja. Dat is zoals het wenend zigeunerjongetje. Je kent die mooie schilderijen die je op de markt kan kopen. Ja. Dat is ook zeer mooi. Ja. Maar het origineel gedeelte? Dat mag blijven staan, maar ik zou dat steen afgebroken hebben. Maar er staat niet veel origineel meer. Hè? Dat is zoals bij het gravensteen, dat is ook niet veel origineel. Zelfde discussie inderdaad in Gent, waar ze een nieuwe inkomhal willen bouwen naast het gravensteen. Beter toegankelijk ook voor mensen die minder valide zijn. Ja, daar is er ook discussie geweest. En nu is er beslist dat men 8 weken de tijd krijgt om alternatieven voor te stellen. Ik ben nieuwsgierig wat daaruit komt. Waarom? Maar ik denk, wel, omdat dat niet... Dat zijn geen toparchitecten die dat gaan doen. Hè. En dat is heel ingewikkeld. Opnieuw, die grond zit vol met archeologische artefacten, dus je kan al geen tunnels gaan maken. Je kan alle functies die men erbuiten gezet heeft er niet insteken, want dat ding is gewoon te klein, dat gravensteen. Mm-hmm. Je krijgt er geen lift in, want dan moet je al die plafonds en die zalen kapot gaan boren, dus je moet hem er wel tegenzetten, enzovoort. Dus die dossiers zijn allemaal telkens heel ingewikkeld. En wat men ook vergeet is, alle gebouwen zijn permanente veranderingsprocessen. En een gebouw klasseren betekent niet dat je dat als een dier gaat opzetten, als een dood beest. Dan maak je het kapot. Een gebouw moet blijven veranderen. En van een monument mag je dus nooit zeggen, we hebben het beste gehad. Je zou eigenlijk altijd moeten zeggen, het beste moet nog komen. Het zal blijven veranderen, anders woonden we nog altijd in witte huizen met zwart kruishout, zoals in Bokrijk. Ja. Alles blijft constant veranderen. En wat men nu... Maar de veranderingsprocessen moeten we kwalitatief gaan begeleiden naar een hoger ambitieniveau, naar een verrassing, naar iets. Vindt u de aanbouw van het steen getuige van ambitie? Ja, omdat het een heel slimme manier is, zeker ook als je die andere tekeningen ziet. Die sfeer van dat steenachtige, dat beton, die grijze steen, die panoramaruimtes over de Schelde. Je hebt het gevoel van nog altijd in hedendaagse termen vertaald kasteel te zitten. Ah, je en dat kan, heeft wel iets. Je kan naast het steen eigenlijk niks bouwen. Tenzij je wat de meeste mensen zouden gewild hebben, dat je in dezelfde stijl iets gaat bouwen met valse kantelen en zo. Dat is verschrikkelijk. Dat is een ramp. Wat ik de verdienste van dit project vind, is dat het resultaat is van een wedstrijd met een jury. Voilà. Dat vind ik een enorme verdienste. We hebben hier in Brussel belangrijke gebouwen die in het centrum van Brussel nu gebouwd worden, zonder wedstrijd, zonder jury. Dat is met alle juries zo. Zet daar een andere jury en je krijgt een ander resultaat. Ja, maar dat is een jury. En ik volg jou daar ook, de jury en de kwaliteit. En toch heb ik heel erg de indruk, en anders zouden we er niet zo over discussiëren, dat men vergeten is om het uit te leggen aan die Antwerpenaar. Dat wel. En dat is wel belangrijk. Het is van die Antwerpenaar. Een heel belangrijke les is in dat voortraject, 2-3 jaar op voorhand, in beter de burger betrekken in wat hij functioneel nodig heeft, wat hem irriteert. Ja. Hij zal dan nooit zeggen, dat mag niet rolstoel toegankelijk gemaakt worden. Hij zal dat ook eisen. Ja. En wat ook, dus Cees Budding heeft dat prachtig geschreven. Inspraak zonder inzicht leidt altijd tot uitspraken zonder uitzicht. Geven burgers inzicht in de problematiek. Zou het probleem kunnen zijn dat daar een cruise terminal komt? Sommige mensen zijn daartegen, maar ik heb het net gezegd, ik heb het even opgezocht, binnen 4 weken rolt in China de eerste elektrische cruiseboot
van de scheepswerven. Ja. Die zijn niet meer zo groot. Dus dat massatoerisme moet eruit, want die scheepsmotoren moeten te groot zijn voor die duizenden toeristen. Dus is, als die sector zich aan het heruitvinden is in een duurzame variante, is het misschien niet meer zo erg. Van die cruise. Ik heb een bloedhekel aan cruises. En in Antwerpen gaan we ze weer in de stad trekken. Ik ben er niet voor, maar ik vind dat, aangezien dat maar 4-5 keer per jaar gebeurt, al die andere is dat ook een informatiecentrum voor de jeugd, voor toeristen, voor bezoekers, waar je de Schelde gaan kan. Er zit een tentoonstelling, er zit een stuk museum in enzovoort. Dus dat is veel meer dan plat toerisme. Als het helemaal dat is de juiste houding. We zullen zien als het af is. Ja, ik ben wel benieuwd naar zijn Antwerp, maar ik weet niet of we dat ooit gaan. Zo goed als dit. Het staat allemaal online bij de bouwmeester op de website. Oké, we gaan kijken. We gaan ook kijken naar wat in de rest van de wereld gebeurd is. Dit is niet op de afspraak. Hoi. Wat ga je doen? Wij missen de kermis heel erg. Jij ook? Nee. Hoe helpt er dat zo nauw van qua telefoon? Ja, nu dat je me moment dat ik me halte zo nauw van je kunt maken. Næstu 2-3 mánuðir sem að baka sig svona. Sko. Við erum að reyna að skilja hennan kverkastíð sem við komin í. We heard about an injection of a tracking device. Is that being done anywhere in Orange County? I'm sorry, I just have to compose myself. There is not a vaccine with a tracking device embedded in it that I know of exists in the world. Period. If not sure, relate, don't panic. Ask your doctor at the clinic. It's safe for most, including elderly, cause the government got checked properly. Singapore, don't wait and see. Better get your shot. Study from BP. Faster go and vaccinate. Don't delay your way. This pandemic will not end unless we act collectively with an unprecedented commitment to our shared humanity. The vaccine must be distributed to everyone, everywhere. Ja, Peter van der Meers, krantenuitgever in Ierland, Independent News en Media. Ja, Noord-Ierland bestaat 100 jaar. Vandaag vieren we, weliswaar een beetje en sourdine, maar viert Noord-Ierland 100 jaar bestaan. En soms vergeten we dat zo jong is. Dus Ierland is, les geschiedenis, 800 jaar. Ierland is eigenlijk altijd een kolonie van Engeland geweest. En waarom is Noord-Ierland dan opgericht? Men heeft tijdens, kort na de Eerste Wereldoorlog, zijn de Ieren in opstand gekomen tegen de Britten. Een heftige onafhankelijkheidsoorlog. En die eindigt met de Anglo-Irish Treaty, het verdrag tussen Ierland en Engeland, waarin er lang gedebatteerd wordt heel het eiland onafhankelijk? Of wordt het eiland onafhankelijk, behalve wat graafschappen in het noordoosten van het land, die zijn Noord-Ierland geworden, waar er vooral protestantse unionisten, waar er veel protestantse settlers leefden. En eigenlijk is dat gebeurd. Dus op 3 mei 1921 kregen de stemming in het parlement die zegt 26 van de 32 graafschappen worden wat we nu kennen als Ierland, de Republiek Ierland, het zuiden. En 6, lang gediscussieerd, zullen er 4 zijn, zullen er 7 zijn. Men heeft besloten 6 van die graafschappen worden Noord-Ierland en zijn dus een deel van het Verenigd Koninkrijk. Daar zijn de Britten zo Brits, in theorie, als de Britten in Wales of in Londen. Ja. Is het ooit rustig geweest in Noord-Ierland in die 100 jaar? Nou, het is eigenlijk nauwelijks rustig geweest. Want je hebt eigenlijk, is met name Noord-Ierland, waar dus de protestanten in de meerderheid waren. Je kreeg de katholieken in de meerderheid in de Republiek. Je kreeg de protestanten in de meerderheid in het noorden. En eigenlijk hebben die protestanten, die unionisten, zich op een schandalige manier gedragen ten opzichte van hun katholieke minderheid. En dan krijg je, dan springen we een beetje verder in de geschiedenis, in 1969, het begin van de Troubles, wat we allemaal uit onze jeugd nog
Binnen een paar dagen is het 40 jaar geleden dat Bobby Sands, een van de hongerstakers van de IRA, stierf. En dat zal ook weer herdacht worden. Dus eigenlijk zijn die spanningen er altijd geweest. Op een bepaald moment tijdens die spanningen, je kan je dat eigenlijk niet voorstellen, de publieke omroep in Ierland had er nog een fantastisch mooie reportage over een paar dagen geleden, heeft Dublin zelfs gedacht, wij moeten de katholieken gaan bewapenen tegen die Britten. Op een bepaald moment hebben ze via een Belgische... alweer wapenhandelaar, valikant mislukt, maar via een Belgische wapenhandelaar geprobeerd om wapens naar Ierland te brengen, die ze dan naar de Noord-Ierse katholieken zouden brengen, die dan tegen de Britten daar, om maar te zeggen, de troubles en de spanningen in dat land zijn enorm geweest. Ja, maar we dachten toch dat het de laatste tijd weer wat rustiger was, tot een tijdje geleden. Wel, precies. Ja, dan had je, we hebben de beelden nog eens bijgehaald, had je opnieuw de zware rellen in... Belfast. Want het mooie is, dus, daar zie je Belfast inderdaad een week of vier terug. Het mooie is dat die troubles worden afgesloten in 1998 met het Goede Vrijdagakkoord. Historisch akkoord, waardoor er eigenlijk vrede komt op het, op het eiland. En wat stellen we nu vast? 25 jaar na dat Goede Vrijdagakkoord zijn er weer spanningen. En eigenlijk hebben die spanningen alles te maken met iets wat we zo goed kennen, Brexit. Nog eerst, je ziet daar jongeren tussen. Ja. Heel jong. Het Goede Vrijdagakkoord verloren zijn. Ja, precies. Dus het zit... Het zit natuurlijk nog altijd diep. En die rellen zijn voor een stuk politiek en zijn voor een stuk weer helemaal niet politiek. Er waren eigenlijk... De allerbelangrijkste reden voor die rellen is dat die paramilitaire organisaties die daar nog altijd zijn... In Belfast gaat men ervan uit dat nog 12.000 mensen lid zijn van de protestantse, loyalistische, paramilitaire organisatie. Maar die heeft eigenlijk niets meer te maken met dat unionisme. Het zijn drugsbendes en smokkelaars. En dus die jongeren die met name het witwassen van drugsgeld door covid-beperkingen is veel moeilijker, want alle winkels zijn dicht. En dat heeft weer die onrust. En de Brexit? Ja. En de Brexit, als we hebben hier ook aan deze tafel is er veel over Brexit gesproken. Een van de allerbelangrijkste dingen van de Brexit-onderhandelingen was: er mag geen vaste grens meer komen op het Ierse eiland. Want iedereen vreest dat dan weer miserie zou zijn. Daar loopt een 500 kilometer lange grens tussen Noord-Ierland en de Republiek. En men heeft besloten, in alle wijsheid, om die grens in de Ierse Zee te leggen. Tussen Groot-Brittannië en Noord-Ierland. En dus, wat gebeurt nu? Producten die vanuit Groot-Brittannië naar Noord-Ierland worden uitgevoerd, worden gecontroleerd in de havens. En daarvan zeggen de unionisten nu... Ah, maar wij zijn dus minder Brits dan die anderen. Ja, die voelen zich in de steek gelaten. Die voelen zich in de steek gelaten door, niet helemaal ten orechte, door Boris Johnson en daar zie je nu weer die spanningen. Je ziet nu de opschriften in Belfast. Als je nu in Belfast komt, zie je no border in the Irish Sea. Ja. En zij zeggen dus, oei, wij worden eigenlijk door onze vrienden in het Verenigd Koninkrijk worden wij afgestoten en worden we in de steek gelaten. Is dat een reden om weer over die hereniging te beginnen? Ah, dat is zeker een reden om weer over die hereniging te beginnen. Ja. En die hereniging die blijft daar altijd hangen. Wij hadden nu met onze kranten in het weekend een grote peiling. Een van de grootste die ooit gebeurd is in het noorden en het zuiden. Heel boeiend. Om te beginnen zegt in het zuiden 66% zegt wij willen... Het zuiden bedoel je Ierland? Ierland. Wij willen een één Ierland. In het noorden zeg maar 1/3. We willen dat daar zitten natuurlijk nog veel meer mensen die zich ook Brits voelen. En die daar voordelen bij hebben. Met name omdat er veel geld vanuit Londen naar Belfast gaat. Dit gezegd zijnde, de tijd speelt in het voordeel van de katholieken of van de republikeinen. Het is namelijk zo dat van degenen die de hereniging willen dan met... Ja, precies. Wij vroegen ook in onze peiling, en dat is een hele mooie vraag, we vroegen in het algemeen aan al de Noord-Ieren die we ondervroegen, hoe beschouw je jezelf eigenlijk? Brit, Iers of Noord-Iers? En eigenlijk zegt 1/3, ik zie mezelf als Brit. 1/3 zegt, ik zie mij als Noord-Iers. Een beetje mengeling van de twee. En 1/3 zegt, ik zie mij als Iers. Maar van die mensen die zich als Brit, zijn het vooral 65-plussers. Bij de twintigers zegt maar 20%, ik voel me eigenlijk Brit. Daarom dus dat Britse in het Noord-Ierland is er eigenlijk aan het uitgroeien. En dan zal de vraag zijn, gaan we dan naar een hereniging? Die hereniging ligt volgens het Goede Vrijdagakkoord, kan die gestemd worden met een referendum? Overigens, als wij vragen aan de Ieren, bent u voor een hereniging? Zegt dus 2/3 van de Ieren, zegt ja, we zijn daarvoor.
Als we dan vragen, ja, maar wil je daarvoor meer belastingen betalen? Want die Noordieren krijgen 11 miljard transfers per jaar van Londen. Dan zegt 20%, of dan zegt eigenlijk 80%, nee, dat willen we dat helemaal niet. Dus, ja. Dus dat toont dat het ja met het hart, nee, nee met de portefeuille. Ja. Denk je dat Noord-Ierland ook 110 jaar wordt? Noord-Ierland wordt misschien wel 110 jaar, maar de volgende jaren zal er veel te doen zijn over die unificatie. En wat misschien het meest, misschien zelfs akelig is in onze peiling, is als we vragen aan de mensen, stel dat er een border poll komt, dus een referendum over die grens, welk effect zal dat hebben? En zowel in Noord-Ierland als in Ierland, als in de Republiek, zegt 2/3 van dat zal niet goed zijn voor de vrede. En dus zo merk je maar, van als er over die dingen gesproken wordt, zit heel dicht onder het oppervlakte dat er weer acties zullen zijn, dat er weer met bommen zal gegooid worden, dat er weer bussen in brand zullen gestopt worden, gestoken worden. En dat toont dus hoe heel wankel die vrede eigenlijk is. Veel wankel. 2 jaar geleden is een van onze journalisten doodgeschoten bij rellen. Nou, dit is wel... Dit in is Noord-Ierland. Wel echt, echt ernstig. De casseurs winnen overal. Op dit moment alles rustig in Noord-Ierland of weer rustig? Op dit moment, ja, vandaag is dat nu een beetje herdacht. Hein? Maar vorige week nog weer een aanslag op een politievrouw die een 3-jarige kleuter in haar auto had. Dus het zit voortdurend heel dicht. En je hebt geen sterke politieke leiders in Noord-Ierland. De Noord-Ieren voelen zich in de steek gelaten door Londen en vertrouwen Dublin niet helemaal niet. Ter plekke zijn er geen goede sterke leiders, waardoor je eigenlijk heel weinig de-escalerende factoren hebt. Dus van als het een beetje escaleert, heb je heel snel het vuurtje dat aangeeft. Maar het heeft toch bijna niets meer te maken met de rellen van 20 jaar geleden? Het heeft nog heel weinig te maken met het Republiek, met wat de troubles waren. Het heeft veel meer te maken met misdaad, het heeft veel meer te maken... En dan met de economie, hè. Nog eens, de belangrijkste werkgever in Noord-Ierland is de overheid, civil servants. En het vele geld dat daar naartoe gaat vanuit de werkstelling. Is er nog veel armoede? Ja. Er is zeer veel armoede, zeker. Want dat is ook een grote factor dan. Ja. Misschien, maar je komt nog wel terug als het bougeert of evolueert. Dank je wel, Peter van der Meers, Leo van Broek en Lucas van der Talen. Zometeen hier op Canvas de eerste aflevering van FC United over racisme in het voetbal. Bedankt voor het kijken en tot morgen.